Media cowboys. Mensen die het hadden heel verzinnen met het verslissen van ongelukken en branden. Wie bij de omroep nemen ze ook wel 112 correspondenten. Deze 112 correspondenten werk je met het P2000 systeem. Dat is ijsbetocht voor helpdiensten als de brandwacht, de politie, de ambulance enzovoort. Dit P2000 systeem is te ontvangen op de autoradio, alweer op de pieper, op Twitter en op de mobiele app. P2000 systeem is te vergelijken met een sms'je. Precies te zien hoe slim het ongeluk is, wat het incident is, waar het incident is en ook een helpdienst. Als het een prio 3 is, betekent dat er geen spoed is en de sirenes en zwaailucht net on. Prio 2 betekent dat er wel wat spoed is, maar de sirenes en zwaailucht gaan nog net on. En prio 1 betekent dat er wel spoed is en de zwaailuchten echt onlaat. En als het dan samen prio 1 is, dan heb mijn statief en de camera erop houden.